Archimang, lukumang, archivrouw, lukuvrouw, ti de vreda brekting. Do dena san baka sobuso. Me baru wa sweetka ini wispo de. Dat wa tak sarana seipsa. De ini foroisi i gadri. I achtertuin wis in café wis peide. En wis persernede. Apenti e bereik you ala sei. Dis ano jego bereik de mana pente committee. Dat na zo. Dat na tori tok archimandes da we baro di Noord go met Zuid. Oost go met West. Ala de boiti de parapernasi. En we konden er ook toe kutiri na alasi voor een paradaf de dape. Je verstand archiman lukumang. Dat we go moro fara. Dus dat temji odiso madame fieta kwa mai juku mi jam si berbara roti kako. Ja, me komen zeker maar Gambo. Maar voor zo biji. Want we moesten presteren, want we hebben via PO. Ondervoorzitter, Oelers met Viari. Ja, maar berekol chillati. Heb ik al laten, ja, maar... Liever te laat dan nooit. Maar Oelers moet sabi dat je... We kon jammer zijn het, hè? We committeren. We committeren, man. Dat na zijn. We presteren het, hè? Ja. Of een programma die zie. Ja. Maar ja, voor zo'n begin moest ik dus maar ordina tracé. De diaspora's, man. We moesten de ori, want de mannen te arkunen en de mannen te senamang. De man is buitenland, maar de man ati na senang. En de man ati zeker dat de sofara, de man kon senang baga ko yepunu, fuchara kon drego mora. Want tu jagbara. Dat na zo. Ja. Dat na zo. Zo, we archi maluku manda doe je brada rut, dat ik voor sabi dan alibi ina kondre, want de sansa me verstang, dus dat tem luku, de sansa wo apti def taki, isabi, dan criminaliteit tak pepot mi, SLMA probleem, ja. Gralanti krutoso, ja. Coalitie nga oppositie takasandis no kan se ipsa dape, na tapa lokvaart fono. Dati. Ano bong, je verstang archimang, ondertussen dat met charugwe terugbaka, pesma be feni, tak doko set san moro bong. Ja. Want hoor, tak da, ja. Voor 2015, isabi toch. En dan moet we terug naar 2010. Ja. Voor 2010 is maar bij John Patap terug. En leg het van dat we morgen. Ja. En dat was zorgen contra dadelijk. We verstaan Archie Malukumang. Dan ook kakayesi. Archie teku ailuku. Vast maar bij Hebber vindt ik de wanteki sturen. Uno de prijsverhoging. Uno mannen verhoging voor stroom. Uno mannen verhoging voor de prijs. Uno mga de onderdelen. Herdi we luko een meter van brandstof. Ano kang, alas na moest strijken paka. We verdienen ching, we verdienen portisma. En daarom heb ik er allemaal aan straat. Waar is met de Hoogaard? Waar is met de Hoogaard? Commandant! Nou een volksgevecht. Nou een volksprotest tegen een wanbeleid waar ik hierin die zie. Dat is een loekboom! We gaan voor nog 5. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte lieve leiden. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ja, mas Gambo, dat zie. Fama be leg uit fa unubaf lugu meter moro. Alasan bogo boom. Inobaf bij score se stuera. Die vereisen nobaf demoro. Next nobaf de. Ibekas don e kom feest kom bak in die balkon e frere die wan koffie of wan rode wijn. Dat tref je nog maar doen. Ja, bif doen wan ingesloten ruimte no. Rode wijn. Rode wijn. Volgens mij je hebt gewoon busi no go suku jamu. Jamu, no so Morris water. Dat je hebt gewoon drinken, want if je gewoon winkri. Winkri, go buy rode wijn, meneer, God forbid. Je don't maar buy. No, in durf. You know man. Isabi. Dus en media fam lobby me lob noten wijn. Dus dat is.
is een dure weg. Ja. Zo, we artje maluku maar de criminaliteit in Jerry Brada Rut. Meteji. Isaman. Meteji. Isabi wanda me verstand dat de man lanti, skoutu, Ja. moksim soldati no. Dus de man zo toe eenheid sani. Ja. Je verstand want de dienst lai. Die lijken vallen. Dus in maar onthouden na No, nee. helemaal niet. Isabi toch. Helemaal Maar niet. talanga dat de fen een resultaat. Ja. Want Dat de is- man fen wapen. Ja, dat ben En dan een man, een zekere prasant. Isabi. Undi sap suma na man. Dat is. Isabi ma lanti e worko soda e worko lek van lanti Ja, e ja, worko. ja, ja. Dus massa prasant is aangehouden. En Ja. de man fen wapen, munitie. Ja, de man Je fen- alla soort gong. Ja, maar- Anga de sani. Maar de malusa ma direct baka. O de man lusa De man. malusa ma direct baka. Oh ja. Dus wakti. Ja. Na leksa masarabelli betaki. De man ta masarabelli taki ik fen wapen no onder bong. Onder alla bong say go e fen wapen. Dat is. En wist de man sap suma abeng. Ja. De man hoorde maar dat jara. Wakti. De man hoorde? If oom de fesineng, Ja, oom. oom. Ja, oom. If oom de fesineng, dat is het. Ja, toch, dus de mij bij je check. De wapen daar. Ja. De man tak suma na you na oom. Ja. Dat oom. Daar is mag wel zo. Ima gwa Mag also. wel zo. Dus fame waka ja, mami wan actie wan san. Dus Ja. famanga ja. Ja. Nana sa sa ba yo. Ja. Dan mi gaba ka jarif mi. Ja. Dan fen wan tu wapen. De man e chay gweno. You. Of de man ka mi parasi, Hey. mi no be sabi. Ja. De man katap mi parasi, ma fen wan tu wapen dan. De man tja you go. Ja, no oom toch. O de man sorotoy De wel. man roto ja no En oom. de ko verklaar pe fen den. Dat na zo. Dat na Want zo. tegenwoordig a vast van criminaliteit in a kondre atje Nee, maluku man. Alapje ma 16 jaar aboye wakanga biji pen faya. Nee, nee. Ja. Ja man. Ja man. Want je ziet ook duikboot. Is dat maar duikboot toch? Duikboot en feni. De man veel Vliegtuig. cocaïne, Vliegtuig. vliegtuig, tap jugorong. De man hoort nog maar toch? De man hoor nog. Nee. De man hoor. Nee man hoor. Hoofddader. Ja, Hoofddader. dat hoofddader. Nee, oom. Juist. Oom dat weer. Oom. Ja, oom. O de yuna oom in Nee, hij soroto. nee, in een Isabi. In een gasroto. Maar de man soroto toetera man. Ja. De man feni 129 kilo jami. De man aan een oom. De man ta no oom. Nee. Nee. De man De oom. man feni 129 kilo. Ja. Jami. De man fen wapen. Toen man de man hori. Ja, ja. Dus a criminaliteit he godoro. Ja. Maar unobaf de baka. Dus in feite, de locator disi. Ja. Dan me bedoel taki. Sa de man be leg uit. Ibe kan, lek voorbeeld taki Ja. bij je kom vis, kom Ja, bak, dus op je dat balkon. ja. Dat nog kan. Nee. Dus naar de crimineel een bepaald of veilig idee. Dat is. Dus a dief ijzer ja pot tuno. Toe. Toe. Dan naar rond 20. Ja, ja, ik moro toch. Ja toch? Ja. Moro dechi. Moro dechi. Toch de man biji se koten. Dat is. Isabi. Dus dat is. En ondertussen de Sandy Sepsa, de ontheffingen naar een ter beschikking stelling vinden plaats. Ja, no. Ja, Maar sana man wan bereik in dat dat. mezelf no sabi, dus mi no sabi if na mano woroko boom, want if de man put it ter beschikking voor basi, dat want dat you're not fit for the job. Dat is toch. Ja toch? Dat is toch. Dus dat gewoon aan elkaar dan also dat mijn financiën ook toe. Ja, dat ook. Dakba. Ja. En ala de san dat die toch. Of abem deso dat je a pospa man de, a mij shisan tumsi furu, Ja. en a mij rapporteer, Ja. dan ben je basis tak, no man, je moeilijk dat pe. Je ziet te veel. Je ziet te veel. Ja, Egi man. Opotu egi man Juist. en de opotra home die ja fino shimo. Dat is. Je Dat verstaat. is een euro. Want a minister leg uit a gralanti kurtoso. Ja. Ataki a strategie sa de mij passen toe. Ja. Isabi toch. Na ego aan de hand voor veiligheid en omstandigheden. Ja. Na lek zei het taki toch. Omstandigheden. Omstandigheden, ja. Ja toch. Dit is aan het veranderd toch. Ja, ja, ja. En je gaat niet mee. Ja, dus dat is aan het ferry. Dat is een fair. Je verstand. Ja, maar, ja. Ik ben vertel me wat er bij gaat kleefja zie. Ja toch, Cliff, ja. Dus dat mijn actieminister heeft dat een omstandigheid ook toe. Ja, Dat kan dit ook toch? dat kan ja. Ja, want de man qua OS Cliff, ja, een scorer. Hij scoren lagere school. Ja, we scoren dat pe. Potipje nenger Dat de dat man rovers go dat pe. Vervoerman. Ja, vervoerman go dat pe. Dat de man roof de man 12 euro. 12 uur berekte. Brekting. Die man ma oktober zo. Brekting. Dat de man bij belschool toe direct.
Ja. Dus de man tap de man, maar de man grad gwang awaji. De man naar Portbos. Juist, dat de man bij school toe. Dus 12 euro. 1 euro. Breakding. Ja. School toe nog door. Kan de man best schaften toch? Dat ook toe. Dat kan. Maar je lukt afstand. Kleef ja? Ja. Dan een paar post de. Heersvlees. Ai. Lukt afstand. Anofara. Dus 1 uur lang de man door is reserveerd. Niet de man best schaften. Ik denk dat de man go start. Dat benzine no bedina auto. Of kan de banti boro. Dat ook toe. Kan de ascoti. Maar Ala de sanda dat heeft zijn afvallig dan. Dus im rekent op de maite. Meneer getrouw. Rekent op de man viete. Rekent op de maite. Minitjara. Dus kan dit trasan jara? Trasani. Kan dit trasan de man snel? Ja. Maar in het geval die zie. Die zie de portipje dengeranga de skoro missie. De skoro masara. Mek de rover goe. Ja, mek de man rekong. Ja, maar zo mijn lesief mek PV toe. Dat ook toe. Dat ook toe. Isabi. Op de maite eigen veiligheid kon nog go. Kono eigen veiligheid. Eigen veiligheid. De boy geisel wa heri skoro. Dat zijn aan mij. Dat zijn mi tem nego go go nego. Dus dat Isabi toch. En dat programma die zet aki, Ja. you are not fit for the job. Dat wat aki no fitif do a work. In de man doen. Je verstang archi manu kumang. Dat we gwe moro fara. Want wat tersan epsa. Sepsa. Opolani tori free grong. Sang SLM. Ja. Sap sang SLM. SLM. Sang. Sap sang de man. A probleem san dape no wat dem a bond dus de work man nanga bond moxi sen wan brifiga garanti kurtoso. Dat is de leg uit. De matak san nego bon serf dape. Serieus? Ja. A bond de lijnen tegenover a directie. Serieus. Ja, dus a directie ne takanga de man. Dus En is wat hij. Maar lauw shung van man lauw dat beter. ja, maar isabas nesi di beser wenkra koffie jompo laushung. Ja. Ja. Nou maar dat be. Volgens mij. Serieus. Ja. Dus dat men verstand dat je mino sap sam sa, heeft nou een few soto, Ja. of na sang, maar a bon tak de manoman tak anga man serfi, anga directie. Aan de boon toch? Nee, ano bon serfi. Want masara bouva serf tak ano kang, want masara bouva, dus miserf no sap say ko ber want to my wichi no. Volgens mij. Ja. De man moest u geen 18 moet hebben gehad. Ah, dat de my play wichi. 18 moet gooit hè? Ja, dat de my play wichi. Ja. En masara bouva taki, isabi amawasa fa residence in serie. Nanga sotu procedure, dus so fana passi fadema waka fusera tandati. Maar ik denk, if je altijd boven in een situatie die volgens mij sabi er man op die politieke play. Ja. Dat me denk tu er. Ja. Me denk er Ja. op die politieke play. Zogenaamd, Ja. mino de eens, Dus dat is. want jou, want SLM lui man. Ja man. Ja. En de man moet zo stem. Weet je? Dus dat na tori. Je verstang archi malukuma dus dat de man wani toch Ja. dus dat masarabo. Maar boit masarabo fa. Roshari Jerser terefi. Ja no? Ja masara Rusland e de basi. NPS. Voor NPS ja. Zal leg uit. Amantaki amawan transparantie. Amantak dus dat wantak de man SLM nanga regering. Ja. De man dat die moest de kona gralanti kurtoso den weer want doorkijkjas. Ja, want die precies dat mij doet ook. Ja, ala san sandeni iya sani. Ja, Dus toch. ala de sandati masara rosha taka wan sabi. Isabi toch. Amantak want a houden van directie is vreemd. En na rosha tak dat. Ja, ja. A houden van directie is Vreemd. vreemd. Zo. Isabi toch is bedrijfsvreemd. Je begrijpt, en te de materie dat na bedrijfsvreemd. Ja. Dat je verstand dat je lek bedrijf, directie, Ja. CAO, personeel, een bond en vertegenwoordigd ding, Ja. dat hem de altijd voor tak nanga de man. Dat na zo. Want wie is fight draaien van bedrijf van de de workoman. Sa sa En Europa. hij gaat lok toe en ga de workoman. Ja, Dus ja. dat want ik heb bestuur de workoman moet sabi. Ja. Sang e gebeur nanga san e gebeur. Ja, Je als de verstaat. mij demotiveert ook. Dat na mij sowieso is sabi Ja. toch. Want de man vindt dat in een gedrag is er want dat zijn de zo na een bond moet serie, een beleid Ja. voor een directie die de workoman. Ja, ja, Voor de ja. workoman. Het feit dat Ja. dat de man de gemotiveerd. Ja, tuurlijk. Je verstaat Ja, dat. ja. Zo misaben. Sa sa Europa. Oké. Je verstaat dat die man dus een probleem dat de nu na SLM. Ja, ja. Isabi toch. En de man handelt zijn af buiten ACAO om. Ja, no? Dus man, bepaalde man, etjes bij die functie zomaar. Zo. Isabi toch.
Isabi, de mij mek alle soort bevoegdheden de mij die de man buiten Asia om. Zo. Pai waka Dat zijn een boem, man. Dat zijn ook een boem toch. En ik kisah daki de Eurokomang, de mij begin lukato de man bericht dat hier no. Dat ben no Eurokomoro. Nee, want dat safe saja. Ja toch. Isabi wat gewoon jane jumpo konda jan takti dat disi. Ja, en ook. Of Tamara na dati. Dus dat. Als aan dat nog kan een georganiseerd bedrijf aan elkaar. En dat zo de bedrijf hebben baroko. Dat toch. En hoe van programma vind dat if directie daar en een bond daar. Dat is taki toch. Taki ja. Ja, if je veranderen beleid, de karabond. Ja. Van bond kassering. Dat is aan euro. Asasane worko, je verstaan. Maar pemper Yusu no bedera. Wat ben je dan? Maar de man schreef uitstedelijk. Uitstedelijk. Zo. Isap de mij asfalteren want toe. Kan maar go jepi. Ama go jepi. Dus dat man hebben bemoeien aan SLM ayudati. Nee, ama nespang. Ama de bezig aan asfalt. Ja, want tracé zet ik babjes toch per mijn dump. Doti. Dus dat was maar bede. Ama no bede dat be. O da man bede na asfalt. Asfalt, ja. Ja, kan da man bede jeni. Dat ook toe ja. Ja. Dat kan toch. Ja. Maar dat dat deed niet. Zo, we arti maluku man. Dus de man taki, dus ama no bede pichi. En altijd de verhindert. Dat is een fire toch? Dat is normaal komen. Dat is een backfire. Dat is normaal komen. De man die altijd bezig aan het terrassen. Ja. Terraman danga hark. Dat is dat asfalt. Ja. Isabi. Alles aan het. En daarmee, sorry. En delen van bedrijf is serie. Zonder dat we komen op inspraak naar de sandat. Wallo from benoeming. Isabi. De man beknot medewerkers. Dus de man. Dus dat we taki. Tega woroko. Ine appreciëren ga woroko. Want tego ino sapsaye gomiti. Alla de ya want tarasani. Ja, maar dat is aan het boemen. Maar de boes is er even maar gaan. En masara rosha taki. Mek de man go tek line lek fa de man doen na telesur. Ja, je hebt een probleem daarbij. Ja toch? Isabi toch? Isabi dan delen als onderpand Isabi toch? Maar DDB ontkennen komen wij nou. Taka no true. Maar die dena de fawaka. Yes, ik ba. Je verstaan archi maluku man dus dat we begrijpen dat alla de sandisi vinden plaats. Isabi toch? En teno man pai. De amadi leni ekotek de san filek fade san epsa in Afrika. En want to konde. Maar des niet go tek ding. Des niet go tek. Dus zijn euroko. Isabi alleen her. Ja. Ego teki. Dat en adena taki de eis wat jaarverslag van bedrijf. Ja, dus den die en Akonvici. Ja. De Kovici. Oké. A oppositie bij de wela ai. Altijd. Ja, maar 26 plus is wakker. Ja, maar je hoor ik er naar 18 move gooit, hè? Ah ja, dat is play wichi. Ja toch? Allemaal wichi no. Isabi toch? Ja, man. Met Eji. En dat je zwaar, maar buurman is er een probleem toe. Zo maar naar buurman. Luchthavenbeheer. Ja. Samere dape. Luchthaven. Luchthavenbeheer. Archie man kan je embedded, God forbid. This is rubbish. Want chimbedrijf. Op CBOD, onderdirecteur. Maar dat is er doen. Jere ja. In one of the OD, ik hoor ook €1. Oké, dus 7, 8. Ja. 1. 8, 9, wat er aso de mijn change. En awan die bibroko 7, 8 kan go relax. Amai go draaien dooi. Dus dat is, want mina denk zo mevrouw daar, die CB onderdirecteur, vadang. Nee, want ano kan archi malukumang de verstand taki zo op je bedrijf CB onderdirecteur. Sumai worka nga sumane worko. Isabi toch, maar isap sana sani. De mij tek de parastatale instelling werkverschaffing. Dat ben begrepen. Isabi toch. Maar dan ben je klaar toch. Dat na sani. Maar eerder, if je potamalik OD. Ja. Dan imluku sama de wartok. Abagasi sama abi. Maar no kan de bijvoorbeeld amana interieurverzorger. Ja. Dan man toch 3 kop sang. Wakti. Fusang. Wakti we kona tor dati. Maar wat tak want trator fosi. Want eenmaal weet ik het hoor dat dat we gaan tori fu. Zo tori. Kesho. Sa kesho leg uit. Kesho. Sa kesho leg uit. Baga. Kesho. A parlementariër. Pardon. Ja, kesho persat. Parlementariër. Ex-koto. Ja, maar hier, mama, dat was voor de vrouwen tori. Amantaki, ik mag voor een vrouw. Amantaki? Ja. Amantaki is normaal. Ja, het ligt in degene. Ja? Nou, kan dat maar na tantan zo. Want dat is ja niet mama schandelijk. Ja, moet wel.
Tante Jena vrouw toch? Maar je nog kan dus je parlementariër, if je tak asana normaal. Ja. Toch? Dan me vraag me zegt af dat je nog inom tak asana normaal. In tak Jimmy, Die eng na normaal. Somide. Somitang. Ja. Som de neta bota yuta krumaniri. Dat is. Dus Ja. je nog kan tak kira amang tamana ka vrouw, dat het is normaal. Ja. Ano kan? Want dan man vindt dat vrouwen loksan uit. Ja, no, dem taki toch? Dem taki. Dem taka nga vrouw toch? Dem taki ja. Ja, toch, maar je nog kan nagen toch? Die voor u goed taka bijitici no demora takim taka nga den. Sasane euro En dat me verstaan, want mimma beler mi Ja. was aan ook toe. Mimma tak umas manga de mofo de feti dape de teranga de. Ja, toch? Isabi toch? 6 euro ko. God forbid dat je te haar mokoro. Bij. Of je chiri. Meneer, En tante je niet helemaal tak jeren. Dan maar tegen dan maar bij de school toe. Ja. Dus wacht, want zeg je wel. Dus, ama naar school toe, ama naar bureau, dan een vrouw kon klagen toch? Ja. Dat mi masra, nak mi. Ja. Dat zij denk ik zo doen. Kesho ta ga oso mega foi baka. Serieus? Ama mak foi. Serieus? Ja. Dat is allemaal lekker. Ja toch? Dan is het behandeld. Dat mismatura etaki. Serieus? Ja, dus Ja, daarna maar- zo, lekker scouten toe, je na eerste lijn man. Ja. Die moest je pa vrouw. De je senengo baka fago tek fon. Dat ik slag baga. As ama gwenta sanda. Volgens mij, ja. Volgens mij gwenta. Ik kes jou Ja, kesho no. tak is normaal. Normaal ja. Oké, Isabi voor toch? hem. Want tante Jenny dan maar tegen tante Jenny wasani. Nee. Ama tegen tante Jenny na ervaring. Ja, in voor vrouw. Dan brand dat jara. In voor vrouw. Oh my god. Ja, dat die. Kan dat Je wordt dat kesho. Ja, hey. Hey, awa just een joker. Ja, maar een clown. Een clown. Volgens mij. Ja. Amaska waka say sweet laugh. Ja. De two man dat zo Ja. e waka. Ja. Want Kesha dekati Met era. hij, jong. Kesha, you're not fit for the job. Helemaal. En dat ben. No, you know, boonste Maar ja, reserve. daarom. Maar nou een schuifkast toe toch. Dat baka Maar dat schuifkast schuifkassie. toch? Schuifkas, ja. En de manati, familie, de manati. De man gaat naar parlement. Ja. De man nooit kan take door de bank dat je no. Dat mi wani. Nou. Dat amman een schuifkast. Ja, dus ama even Als dat- Jerry, Ja, toch? wordt je weggehaald. Ja toch, want aan niveau heeft een rol dat toe. Ja. Niveau heeft een rol. Idee, kijk maar, kijk, Ja, dat toch? batterij van oppositie de bezig. Wanneer? Je nog kan go mee. Dat is dom. Want ja, man, dat per potgrafiek die dat bord met die loco. Ja, maar- Drama een kar bepaalde woord. Met- Drama no hier heeft de woord dat. Nee, dus de man lekker zo. Ja. Dus de man die bezig dat per. Oppositie, de man leg uit. Ja. Van man Jonko, man Sribi. Ja, maar Man Siribi, Sribi, want aan niveau heen, zo Ik dan begrijp dat. man volgen gaan. Engels sanif alcoa serif visa Maar nou, aja dat no maar sen go Nou. de man aftak de man overstang. Nou. Dus aan mij die aan niveau van 26 plus. Ja. Man Sribi met hij. Je verstand. Man Sribi. Baya dan man tarasani. Ai. Een productiviteitscentrum. Je hebt me. Je hebt me. Je hebt me. Jere no. Jere, ik wil minister kon leggen maar het uit. Sada mau do. Suma minister Muster. Muster. Ja. Mustaja. Mustaja. Mustaja leggen ze het uit. Ama bij de feestje bij de minister toe toch. Ja, Ama toch. bij de minister. 2010. 2010. Dat Nee, samen voor 2010. jaar bij dit ook. Ja. Ja toch. Dat samen bedrijf toch. Abedra, ja. Alle die bedrijven bedrijf. Ja. Alle samen go toch. Ja, maar man tak wan falek sani. Amantak 2015 da economie fadon gwe baka. Ja. 2015 jaar. 15 jaar. Hoor vast. Ja, me hoor hij. 2015 dan omdat dat u op te danken aan de lage prijzen voor aardolie, sobusa olie aan go to. Ja. Maar masara moester me dignity o actie wansan jati de. En de steek je vinger op de taki ja point of correction mo corrigeer me serefi. Voor 2010 die bij de sababankencrisis die bij de. Ja. Ja? En Suriname was bespaard gebleven. Ja. Ja toch? Dat is zo. De Abi regering Venetian Sarjo. Ja. Ja? Ja. Na permissie kaba be lea lei. Taki en da omdat ube horu zelf zo kranige economie bij waka bedrijven trok aan dus die Ja. economie. Ja. Je verstand dan utiswa money. Ja. Alla de kondere die be sanda ibe chiswa money IMF. Dat is zo. Je verstaat Ja, dat ja. masarami siti kaba be lei wan lei. Dat doe ik alleen niet. Dat u be go lei. Ja. En dat de man net het op een vinger dat je lei. Ja.
Je verstaan? Ja, ja. Zo. We dan ator dat die Masra Mustaja is sabi dus hij nog kan confronteren a verhaal die. I smell only lies. Ja. Isabi toch na pe grasi negro, alwa grasi negra gralante Dat is. kurtoso. Dus dat is. Dus je verstaan, isabi dus hij nog gaat tak na san dati. Want in op pot not avancé. In een voerbeleid, want die bij voerbeleid de boshi tak dise kom. Ja. Prijzen saka. Maar je moest daar niks zeggen. Dat baka. Is dat ja van Donape, leg uit de schrijf van Sanjay, dat moet ik uitvoeren. Dat daar schrijf ik zo, dat je maar lezen, dat moet ik dit moet je doorhalen. Ja. Dakba. Dat is aan ik ba. Ba, en dan ik zeg dat je. Dat is aan dat dekarbeleid. Dus Jeng, met hij. Isabi toch. Anokang. Nee, En helemaal dan anokang, je hebt geen appel voor de dors. Nee. Innocent noti. Ja. Maar asansa u den duel Ja. is wanbeleid, Ja. corruptie, Ja. laster, leugen, Ja. wanbetaling. Alla de sandati. Ja. Want me bedoelt dat ik kan take the fest, u take the fest. helemaal. Dat ik moest tegen de man Ja. dat ipsa. Ja, doe sa. Je verstaan dat me gwe moro fara Mhm. ati mo want ano sarmi. Isabi toch. Safe sanga KKF, VSB, Ja. Infetseur. Alla dit door dat. Ja. IDCS. Meneer. De zijn die bij op of investeren. Maar sana centrum, nou een sportcentrum. Volgens mij, als je natuurlijk de mop de iemand dat pe, Man. dat de mas dong. O accommodatie. Ja, maar zitten want je rent nog 18 move gooit hè. Dus ja, me kwam sani, me kwam paar maals dong dat pe, draai de dooi, want next op staan, want moest dat je leg uit, het bedrijfsleven moest we rokken ook toe mee, maar altijd de man rokken mee, maar regeren en rokken in natori. Mustaja di bet de me vuli aan jaren 20 tinga fesi mustaja di bet de dat bedrijfsleven bij waka. KKF de malama bet draai isabito. Asan bij seti isabito want er was een batterij aanwezig. Je verstaan? En no politieke loyalisten van Paarse bedrogen. Asan dat bede. En nu je ziet dat ze hebben de winkel. Ja, jezus heeft sanga de winkel toch. Ja toch. Lukus heeft sanga de winkel, dat we tak fasan bego. Wadam, Mashara Abdul, taki ya abreti van minister takasan dati. Ja no. Amandi betaki komt geen evaluatie. Daarom mama si, jere no famir man. Daarom lek fama leg uit no. Je ziet ala de winkel tapo. Dat zou sa Abdul leg uit. Dat zou leg uit. Maar dan uluku sawa sabi manf monitori. Ja. Masara mustaja donde luku e archi sawa manfu mona versie betaki if de malek you anga de consorten kom. Ja. Zo op sa. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts, fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing een bewind komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005 dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien, het heeft geleid tot al die nullen
op die budgetten. En hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking? Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoorts van vroeger waardeloos zijn geworden, als het ware. Ja, familie, maar dat u en u wat bima sabe la centrale bank sabe leg uit. En we zien nou deze tekenen. Die daarna de kat de mas scatter alla money. Maar dat we gwena mo charu ko dus nomio soru alla de sani. Ja, natuurlijk. Sang make san kom sa. Dat want ik commentaar voor unu. SSEP serana seipsa. Ja. Je verstand na one beleid van regeren pak bouwenker toch. Bouwenker 100%. Isabi toch geen transparantie. Geen transparantie, ja. Je verstand, want dat je chance aan het hebt sa defensie. Ja, defensie is het ook. Ja, een koopbeleid zelfvoorzienend, alles aan no mano sabi, ome monegwe, dus comptabele regels worden niet in acht genomen. De mannen zouden aan het zelf. Isabi toch, Lucatorif SML. Ja. Sana boskop of Masaragu Barsi. Maar actie de man dat keren nog, kon leggen uit, want de man leggen uit dat je van de man paiman. Ja, de tekwa schuld over. Ragubasi dat kon leg me uit. Pas-schuld bij de. Short paiman mi liba baka di bue. Mek de man kon leggen. Ja, u steek uw vinger op. Dat die. Isabi toch. SLM tak paypot me. Dat die. Anomo, we lukken van beheer. Isabi na gewoon toe ministerie. Ook toe, je want dat je sweet laf de man laf de man espang. Natuurlijk. Isabi toch. Oké, daar heb je corruptie faciliterend beleid. Dat na master. Isabi toch. Je chisi niet de juiste personen op de juiste plek. Ja. Isabi toch? En een probleem dat je chisi een boom voor parastataal bedrijf. Helemaal. Dus mekaar konan neng, je verstand, want dat de man abi binnen een paarse bedrog toch? Je hebt de bejaarde jongeren van paarse bedrog, die de mij accommodeert. Isabi toch? Het accommoderen van politieke loyalisten en donateurs van paarse bedrog. Alla de maat die dus de man beurt door het ook. Dat baka. Dus de man had erop een opleiding. Nee, want... Ik zijn bij actie. Ja. De actie was dat niet. Ja. Dus if je nou chef, of je nou chef hoe je doet kring sani. Ja. Dan is het erop bij chef. Jere jaso. Dat zijn er ook. Dus in kan de voorman. Dus dat is. Isabi toch? Voorman voor een groep interieur verzorgen, wit ploeg, de man de wai. Dus de man de oranga vieranga sibi. Ja. Schwaber. Je verstand. Ja. Dat de man purwa ingenieur, lek hoofdtechnische dienst naar luchthaven beheer tori met taki. Ja. Je verstand. Ja. Dat je poti, een man dat die bij de chef voor de wai wiri man. Trouwens, superintendent technische dienst, can you imagine, God forbid, is op zo'n functie dat die. Dat die? Eh? De man is lukur, de man is lukur. Is op om een samenstelling in sabi voor een pavement, sofa baan, is sabi, alla de san dat die, is op, ano, tide go studeren vast aan dat jaar. Is sabi. Ja, maar dus dat zijn de bejaarde jongeren voor een paarse bedrog. Dat de man loyaal toch? De man trekt motie aan voor ondersteuning. Dat de man beloont de mara. Tuurlijk. Isabi toch? Het is een situatie de zevende OD. Ja, dus dat is. Isabi. We gaan morgen varen artje malukumang. Isabi. De uitverkoop van land en volk. Dat nabeleid Masara Mustaja. Dat me leg je uit. Isabi toch? Leen en bedelcultuur. Dat is zo. Ja, we beji. No, de ma play one fisti play. Ja, no? De ma je pant voor welfare story, de ma chiswa money. Ja. Dat is. Dus na dat na beleid ja. Ja. Rancune,
Dat lie, wie niet voor mij is, moet weg. Dat je ziet naar de defensiebak toch? Ja, dat je Voor de ziet. man, voor de Ja, soort Allah de man. sotsani. Want de man is hitori. En eigenlijk in een boonap, hè? In een boom. Wat moet je man We puri dat we jitra komen Ja, ja. dat De is. energie moro. Dat is. Isabi toch het volk kaal plukken. Isabi toch de teja volk taka volk moest bezuinigen. Ja. Isabi toch. En uno we wai no mo. Terwijl dat op Turkije barjo zwaaien. Ja. Isabi toch te we nyama money. Ja. Je verstaat. De belasting zou we pijn doen. Isabo men een staatsschuld de no na 18 miljard. Ja, meneer. Isabi Ja, toch. met En deze. undisi ukodorak bafa programma. Ja. Dus dat usi ala de sansi u meku lazy, mi meku yereng, ni borogap chimoni konjunu. Maar undis fa programma meneer tijd doro. Ja. Dan wo gwe, maar fosu gwe. Je verstand artje malukumang. Dan me actie de beleidsmaker Masra Mustaja im gotu. Yanga Masra Abdul. Natuurlijk de man. Pichu serefka wanda gwe na dungru kamera. Dat ook dore na dungru kamera. Dat u archi en luku sa papa lach ote juno. En als Ik je niet in gebruik de mijn pas loopt, energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, jouw energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie kwaad laten doen. Maar die gaat jou zelf vermoorden. Neem het mee. Ja, dat toka doro. Ja. Je verstand dat SSEP Sarana Sepsa. Ja. Dat pe e waktono voor welkom. Ja. Leki echt herboren Surinamers. Ja. Dat die natori. En dat voor zo'n gwe. Echte. Ja. Dat we taki limboliseren niet. Dat zeker niet. Dotsoner niet. Trusiani na gorong. Pranuansani. Maak je economisch weerbaar. No meki boutarisatie teki sobu so a woekerplan konya ko vernietig you afkati bong. Ja? Ja. Zorgu taki kay chaya no gay mofo. Wa rechtvaardig fasi. Je verstand archi malukuma en men beju no wezen heer in het verkeer en midden na masra dignity gambo. Dat natuurlijk Masar Gambo. En natuurlijk, mi moest aan de senamang. De senamang sang e trove doti tap strati. Un sorgu daki uno trove doti tap strati. Want sernanaf you no kan waka in sernang da je leg uit of te wamang mota buitenland je tema tak jere no disana mi kondre. Aja etang ja sernamang. Nogmaals, no trove doti tap strati. Hori konde kring, de kan naar tapi borsu, senang kring. Omdat mi zorg ook toe dat mi net trove doti tap strati. If allemaal denk zo, senang kan dat nooit. We schrevi, wan foru schrevi, te ashi doti, dan mij teka doti troi no bachi. En jullie, libisma, die ap verstang, nog kan trove doti a strati, leke trove in no baki. En minena, mazraut. Dotaku grantani. Tef munde brekte wayuru, do denasani want we waktif dek mote na dungru kamera. Dati.